Vind ik gewoon belachelijk. Mensen moeten maar een spul van onze spul afblijven met hun handen. Het slaat helemaal nergens op. Laat dat gebeuren. Voor de tweede keer is er in de gemeente Noord-East-Friesland een regenbogenbankje bekladden. Wethouder Rebecca Slijver is hier bot van schrokken. Ja, ik ben leuk en verdrietig tegelijk. Ik ben blijkbaar mensen die toch vinden dat net als in haarzelfs wezen mij. En dat vinden we tiergespietig. Maar ook de inwoners uit de regio vinden het schandalig. Ik vind het ontzettend jammer, het is eigenlijk schandalig. Hè? Ik las het vanmorgen op jullie website, dus schrok ervan. Ik denk, dat zal toch niet in column mogelijk geweest. Maar helaas is dat wel het geval en dat is ontzettend jammer. Want in Dokkum staat er een en nu een in column. Ik vind het een heel mooi initiatief. Hè? Ruimte voor alle mensen. Nou, dat bankje dat geeft het ook heel mooi aan. Hè? Ruimte voor iedereen. Ik vind het verschrikkelijk. Ze moeten die lui goed aanpakken, schoon laten maken. Ik denk niet dat we zo u moet vergroten naar Kolm of Dokkum. Dit zijn waarschijnlijk individuen. Hè, en dat kan in principe overal gebeuren. En toevallig gebeurt het nou in Kolm. Maar het heeft niks te maken met het dorp of de inwoners van Kolm zelf. Het zijn enkele individuen, misschien één iemand. Hè, dus ja, ontzettend jammer. Het kan baldadigheid wezen, maar het kan ook gewoon wezen die er op het zeer binnen. Er is nog net een soort bekend hoe waar de daders binnen. Maar de gemeente Noord-East-Friesland liet het er net bij. Wij zullen zeker onjefte doen van vandalisme, in dit geval van alle treienbankjes. En dan jongen, ja, wij zijn Rijnbogengemeente zo'n 2020. We zetten u zien voor dat iedereen zichzelf wezen mij en zich veilig voelt hier in de gemeente. En daar blijven we met er ook in.